allemaal weer op deze maandag, correctie, dinsdag 23 mei alweer. Dit is video nummer 7. Welkom aan boord allemaal. En ik heb vanmorgen mijn anker gelicht op het eiland Nijoord, waar ik het weekend gelegen heb. En ik ben nu door de Beugeström-passage aan het varen. Dat is een behoorlijk ondiep stuk water, betond, en van belang dat je dat volgt met uiterste precisie. Nou, we gaan even dat nader bekijken op de kaart. Nou, en hier hebben we dan de Beugeström-route. Hier is het eiland Nijoord, waar ik van vertrokken ben. En hier volg ik de hele route. En ik ben op dit moment hier en steeds verder uit tot ik in het witte gebied kom. Het witte gebied geeft, de kleuren geven de dieptes aan. Wit is diep, alles dieper dan 10 meter of iets dergelijks. Blauw is ondieper en donkerblauw, hoe donkerder de kleur wordt, hoe ondieper het wordt. We volgen de Beugeström, die eindigt dus waar het wit wordt, want dat is zee. We gaan even inzoomen om te zien hoe we het lijntje volgen. Je ziet dat die route tamelijk grillig overal volgt. Ook zie je dat er vaak kardinale boeien staan, zoals hier. Hier staat een kardinale boei. Dat is een oostboei. Dat wil zeggen, hij ligt, hier is het oosten aan die kant, hij ligt ten oosten van het gevaar. Dus het gevaar ligt west. Zo moet je dat altijd lezen. Ik moet dus aan deze kant langs die boei langs en die rode moet ik aan de rechterkant houden. Dus daar ben ik netjes tussendoor gekomen. Ik kom bij het volgende stukje aan en als ik dat een beetje ga inzoomen, dan zien we ook daar weer dat daar een stukje ondiepte ligt in de vorm van deze donkere blauwe stukjes. Hier staat een kardinale boei, die geeft nu aan dat hij ten westen ligt van het gevaar. Dat is een diabolootje daarbovenop en dat betekent dat het gevaar dus aan de oostkant ligt. Dus ik moet deze boei aan de westkant voorbij. Nou, dat doen we dan ook. En hierachter komt meteen weer een waypoint, omdat hij dan weer moet gaan draaien naar een volgend punt. En dan zie je, dat is netjes weer tussen de ondiepte en de rode boei door. Dus zo vervolg ik mijn weg uiteindelijk tot ik aankom bij het einde daarvan. En het einde van deze route is hier. En ik kan door nu hier te klikken zien wanneer het einde van mijn route is. Ik ben om 6:30 vertrokken en om 8:08 ben ik op dat punt aangekomen. Daar begint mijn nieuwe route naar de oversteek. Die nieuwe route die gaat bijna in één keer door naar IJsstad. En dan gaan we het verhaaltje helemaal weer een stukje inzoomen. Dan zie je het grote overzicht. En kijk eens even aan. Dan zie je dat het het is één rechte lijn over dit grote stuk water naar uiteindelijk IJsstad toe. Nou, dat is waar we vandaag eindigen en het anker zullen uitgooien.
woensdag 24 mei. Gisteren hebben we een lange stretch gedaan van Denemarken naar de zuidpunt van Zweden in de richting van IJsstad. En oeps, daar gaat mijn camera bijna. Ja, er loopt hier een beetje een vervelende deining momenteel, dus je moet de poot van de camera ook nog vasthouden. Dat was, dan gaan we weer even terug ingezoomd naar de plek waar ik gisteren geankerd heb. Ik ben daar om 8 uur gisteravond aangekomen nadat ik om 6:30 van Denemarken vertrokken was. Je ziet, ik heb dicht tegen het strand aan geankerd. Dat is op die plek daar. Ik ben vanmorgen om 8 uur ben ik weer verder gegaan. Er staat nagenoeg geen wind, windkracht 1, 2. De deining is vervelend. Het schip rolt erg. Maar goed, we gaan verder. En dit is de planning voor vandaag. Dit is waar we nu zijn. Hier zie je de boot uiteraard weer. En we gaan nu om die zuidpunt van de zuidoostkant van Zweden heen varen. En daar zie je de route al lopen. Die loopt vlak langs de kust en die loopt dan omhoog. Nou, gaan we dat verder volgen. Dan kom je hier uit bij dit punt ongeveer. En dat is Simrishaven. Op het moment dat ik bij dit waypoint ben, is het inmiddels alweer 2 uur vanmiddag. Dus ik zie nog wel wat ik dan verder nog ga doen. Nou, tot zover even de update op de kaart. En geniet van het kijken. Nou, op zich lijkt het een mooie dag te worden. Het is niet zo erg koud meer. Maar dat rollen is wel vervelend. Ik ging net op het achterdek al even onderuit. Terwijl ik me niet vasthield. En het is altijd 1 hand aan de boot en 1 hand voor jezelf. En dat had ik even niet. Nou, dan zat ik op mijn krent tussen de 2 bakskisten in. Voor me vaart ook nog een zeilboot. Als ik hem kan zien, als ik hem kan vinden. Ja, daar heb ik hem. Nou, die rolt net zoals ik. Nou, de rust is wedergekeerd. We zijn de hoek om. Wind recht van achteren, golven recht van achteren. Zonnetje gaat beter schijnen. Nou, wie doet maar wat. Hey, ga je mee? Kom, kom, hop, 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 kom. Lag je op me te wachten? Hé? Hey, lag je op me te wachten?
rustig weer en een rustige zee, ja, dan kan je gerust een tijdschrift op de bank lezen. iPad, die houdt dan de boot in de gaten. Even kijken hoor, of ik dat nou kan laten zien. Nou, dat doet hij dus niet. Mijn iPad dichtbij, dus dan kan ik het beeldscherm overzien hoe de situatie ervoor staat. Nou, daar zit ik heerlijk rustig. Gaat prima zo. Nog 8 uur te gaan. Uitgebomd met pikhak. Ja, nou, en aan alles komt een eind. En ook aan deze video nummer 7. Ik lig hier in de buurt van Karlskrona. Dat is de zuidkust, zuidoostkust van Zweden. Veel eilanden, dus genoeg plekjes om te ankeren. Klein saillant detail, na 12 uur varen gisteren kwam ik tussen de eilanden door. En het begon al een beetje later te worden. Wilde mijn anker uitgooien op 3,5 meter water. Er stond nog best wel een pittig windje. En mijn ankerlijn, ketting van 10 mm dik, die stopte ineens op 9 meter. Wilde niet meer verder naar buiten. Ik denk, wat krijgen we nou toch? Ik denk, ja, 3,5, 9 meter. Krap aan. Er staat een pittig windje. Ik denk, nou ja, het moet maar even. Dus ik heb het maar even zo gelaten. Maar het zat me niet lekker. En ik ben een heleboel rommel weg gaan halen om bij mijn voorluik te komen binnenin, van binnenuit, naar de ankerbak te gaan kijken. En je ziet daar een foto inderdaad van, je houdt het niet voor mogelijk. Een ketting van 10 mm die in de knoop raakt en daardoor niet meer naar buiten wil. Nou, probleem opgelost. Om 4 uur 's nachts ging mijn anker even zo goed nog krabben en kreeg ik een ankerwaarschuwing. Dus ik heb mijn anker gelicht, ik ben eruit gegaan. Ik denk, deze plek is bezoedeld met, ja, ik weet niet met wat, maar niks goeds. Dus ik meer dan 5 uur weer af in de buurt van Karlskrona. Dit keer helemaal aan achter de bomenrij, dus in hele luwe wind. Nou, ik ben nog maar even naar bed gegaan, een paar uurtjes gaan slapen. Nou, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze film. Vergeet niet te abonneren. Dan zou ik zeggen, tot een volgende gelegenheid.